nyonso, bonjour na balade nyonso ya mère supérieure, enjoy your life. Oui, malamu misusu na programme na biso ka nde tosololaka nzambe azala na bino, nzambe apambola bino nde tolobaki tosala makambo ebele na groupe na biso. Donc lelo mère supérieure ayeli biso mwana na biso, leki na biso, ya na biso mpona tosala interview tolobiki émission eza mpona kosoutenir, mpona koaider communauté mobimba, ezala tobaki bacouple, ezala bana, bajeunesse, donc nyonso bamotivation yango lelo toye na interview ya ndeko na biso afandi pembeni na nga. Donc bamama tozala mpena tolanda mpenza interview na bokebi nyonso tu tokosala interview na néerlandais. Donc soki tokoloba néerlandais parce que ye moko akopesa kobeta histoire na ye aza ne mwana poto, donc lingala alobaka mais pas vraiment comme ndenge ezaleli yango. Soki alobi tolokata moke nga na traduit na traduit na lingala mpona bandeko na biso balanda biso na mosika na mboka ya libanda Belgique bacomprendre mpe nini ndeko azolobela. Hi, hallo. Hallo. Goedemiddag, welkom. Dank u. Allez, ik heb u uitgenodigd. Ik vond het een leuk idee, want ik weet, ik ken jou. Dus ik weet wat je hebt gedaan. Hè? Maar dus we willen weten, want in onze gemeenschap, Afrikaanse gemeenschap, we hebben zoveel jongeren, we hebben meisjes en jongens die naar school gaan, die hier zijn opgegroeid. Maar sommigen die gaan het goede pad en sommigen gaan ook een slechte pad. Dus ik vond het heel erg de eer om jou uit te nodigen, om jouw voorbeeld aan de rest van de jongeren, ook aan andere mensen, te laten weten, te laten zien wat je allemaal hebt gedaan in jouw leven, wat je nog gaat doen. Dus na yebisi ndeko na biso na tuyebisi ki na sepeli ko interviewer pour azaka même azala eloko un de plus akobakisaka na communauté na biso. Tobayina na kombo na ye wat is jouw naam? Gewoon voorstel, denk ik. Ja, gewoon voorstellen, ja. Oké, hallo. Mijn naam is Rachel Chinkogo. Ik ben 24 jaar, ik ben geboren in Antwerpen, ik ben hier opgegroeid. En ja, zoals Tantine zei, ik heb hier gestudeerd. Ik heb een diploma in de journalistiek. Donc, ndenge autoloba, donc kombo na ye Rachel Chikombo, abotami na Anvers, abotami awa na Belgique, na ville Anvers, na 24 ans, et tangi na journalisme. Oui. Zo was het, hè? Ja. Ja. En hoe kwam je op het idee om in die richting te gaan? Dat is een heel goede vraag. Ik denk dat mijn ouders, vooral mijn vader, vooral zag dat ik vroeger heel veel babbelde. Dus ik was super sociaal, veel babbelen op school, mijn vriendinnen, dit en dat. En hij zei altijd van, ik zie echt een journalist in u. Maar ik heb dat heel lang ontkend. Dus ik heb heel lang gedacht van, nee, ik ga dat niet doen, dat is niets voor mij. Dus dan ben je plots afgestudeerd, moet je een keuze maken. En dan, na lang twijfelen, heb ik toch nog gekozen voor journalistiek. Omdat ik ben heel nieuwsgierig ook wel. Naast het sociale gedeelte ben ik heel nieuwsgierig. Ik ga graag om met mensen. En net als u, ik neem graag interviews. Dus voilà. Ja. Ok. Donc Rachel alobi mpona tuni ye nini epusaki comme alanda salon asalaki journalisme wana alobi. Donc ntango azalaki mwana mokie abandaki papa de aremaki déjà ke abandaki kolobaloba mingi, andeki kolobaloba donc so amoniki eloko fo alobaloba kaka. Donc papa ekolobaki te namoni mwana oyo un jour akoma kaka journaliste, voilà. Et puis liboso andaki koboya yango, andaki kolobaki alingaki koma te. Mais ntango asisi baklasse na ye abandi kokanisa mpe malema moke oui papa azalaki na raison, akoti na kati ya masolo yango. Plus donc asala mpe il va réintéresser, donc azalaki intéressé na bato et puis kozwa interview na bato kosolo mpe aza social. Donc alingaka kozala esika bato bazali mpe azala na bango, donc yango moniki epusaki mpe asala mosala yango. Rachel, je hebt gezegd je bent afgestudeerd in journalistiek. Ja. Wat moet je daarvoor doen om die opleiding te volgen? Wat zijn de criteria, wat zijn de Eigenschappen of zo? de eigenschappen? Ja, alles. Ja. Wat moet je kunnen allemaal? Ik denk dat je vooral geïnteresseerd moet zijn in schrijven.
Dus moeilijke dingen kunnen vertalen in begrijpbare stukken voor iedereen. Daarnaast moet je graag kunnen en willen spreken, dingen presenteren. Ik denk dat dat de voornaamste belangrijke zaak is. En geïnteresseerd zijn in wat er in de wereld gebeurt. Okay. Dat is ook een heel belangrijke. Donc Rachel a été biso ndenga uti koloba pona tunie ba compétence nini il faut mutaza nango pona kokoma kosa journaliste mais on kokoma journaliste abi premièrement il faut yeba kokoma koyeba na kokoma et puis kozana mani kokoloba pe koyeba koloba et puis kozala intéressé na mukili makambo nini kana mukili peut-être guerre ou climat donc tout ne sont intéressés nango donc il faut pousser yo pe osala musala yo na ndenge correct donc et puis faut osala na motivation faut na courage faut dire faut na courage ya kosala musala oyo wana donc on a d'autres traduire malé pour comprendre le temps de studier Rachel me parle de dingen anders gedaan of bepaalde taken of gewoon dat je bepaalde dingen dat je liever iets anders had gedaan of was gewoon van dit was het? Je bedoelt anders dan journalistiek? Ja, of gewoon ja, bijvoorbeeld bepaalde vakken van ik heb het zo en zo moeten aanpakken of ja, sowieso. Het was niet perfect van begin tot einde, zeker niet. Er waren vakken waarvan ik dacht, deze gaat me niet lukken of zo, of deze is echt niet, waarom heb ik dit gekozen? Ik heb ook getwijfeld tijdens mijn parcours, maar ik denk dat dat deel uitmaakt van je parcours, dat maakt deel uit van je studies, dat is met vallen en opstaan. En de juiste aanpak voor bepaalde vakken hangt een beetje af van jezelf, wat dat je stijl is, hoe dat jij studeert, misschien ook van de docent. Misschien moet je met de docent overleggen van hoe kan ik dit aanpakken, hoe kan ik dit vak beter begrijpen, of met medestudenten in gesprek gaan of zo. Het is echt zoeken. Dus het is echt zoeken naar je eigen stijl, je eigen manier van leren, je eigen manier van de dingen onder de knie te krijgen. Oui, donc Nathalie Rachel, ceux qui tanga wana, ceux qui zaki na cours mususu akwa kosala ngo ndenge mususu, yango alobiki normalement nyonso ekelaki kaka mbala moko te malamu, yaki makambo cours mususu ntango mosusu yaki mwa difficile oyo à comprendre, donc mais comme yazaki motivé ya kolanda bacours ya kosala yango, yango moni donc abandaki kotuna ebele kotuna baquestion pa baprofesseur na ye oyo soki acomprendre le côté professeur eboyeboye eza ndenge nini nantoka ndaki kolandela yango mpenza ti na suka parce que moni soki olingi eloko donc okende mpenza ti na suka yango Rachel nanga expliqué donc kotuna bacollègue na ye ya classe oyo bango bazo comprendre mieux oyo yana kopate bakoaide mpe ye mpe anda comprendre mpe bien aide mpe bacollègue na ye ya classe donc c'était un peu ça donc du moment iben afrestudeer wat doe je nu? Wat doe je? Ben je thuis of ben je op zoek naar een job of ben je aan het werk of? Ja, dus ik ben afgestudeerd en ik heb eigenlijk vrij snel werk gevonden. Afgestudeerd, wanneer? Ik ben afgestudeerd in september. Van welke jaar? Dit jaar? Ja, nee, 2021. 2021, ja. Een beetje humor kan wel bij, hè? Nee, september vorig jaar. Ja, en dan ben ik in oktober gestart met werken. Oké, waar? Dus, ja, ik ben nu journalist, dat is heel raar om te zeggen. Ja. Maar wel leuk. Dus je gaat me veel dingen leren, hè, in de toekomst. Want ik ben beginnende, ik heb niet voor gestudeerd, hè? Dat is geen probleem. Oké. Ging bij mijn opleiding volgen. Dat is goed. Gratis opleiding is altijd, hè? Voilà. Dus nee, ik werk dus als journalist bij DPG Media, dat is eigenlijk een nationale media hier in België. Maar dan aan de DPG Media. Ja. Maar dat is dus in Vlaanderen, hè, want je weet ook, we hebben RTL, RTBF, de Franstalige kant en dan hebben we ook VTM, het laatste nieuws en zo. Dus ik ben bij DPG Media en daar is het laatste nieuws, VTM, Q-Music, Show, al die dingen. Ik zit daar. Voilà. Rachel Dengaza Bouillon, qui a 6 classes déjà, à 5 classes l'année passée, donc septembre, on a eu un diplôme, donc à 6 ici à 6 septembre, donc bravo, félicitations. Batabana Boende to linga na communauté.
tina luswama tala mwana na yo atangi bien akoli. Donc exemple à suivre, mère Julia exemple. Donc bana betoli dans la communauté. Donc tantine beaucoup de fleur de alle lof de schat raso do raso verder. Dankjewel. Donc à bandi d'octobre, dans ça on a un journaliste mais on a ça bandi déjà et ils ont médias mon pena monene hein. La biso na Flandre donc vraiment bravo. Donc papa et maman mère supérieure zo beta CT to soutenir ba temps ba otanga temps ba ke ba classe to soutenir ba mo penza parce qu'il y a des fois quand on se moi na azar quelque part azar coincé dans les camo dans classe azo ko so la moté l'école ils ont simbaté. Donc papa na maman photo za tant moi na otanga photo za toujours concentré pe ya ko lika ko tuna ba mo pe ka ça va à l'école ndé zo kende ko pesa bango donc soutien wana o baza ngo besoin tant moi na classe ya kata ah oui classe moi na tanga bien faut parce que azo tanga bien est-ce que bien wana tine école za à l'aise nanda pas à l'aise donc faut to pesa bana ram to pesa bango espace ya ko zoatan ya ko tanga penza ya ko za concentrer pour classe ya mon des avenir mon ba diplôme on de ya za ko ndinga za vinaye eza skoyo côté ya misala za calé donc ça va très bien donc ndinga za diplôme est partout à Kosala, même en Afrique à Kosala. Donc le diplôme on a est présenté monde mobimba au Yazui. Donc ndega dans le meilleur supérieur en tout cas bana ndinga zo fula o ndega ke ni boso donc nzambe ndinga tshelo bokwa ke vous exemple ni ponga pe na ba jeune fille na ba jeune garçon donc ndinga zo pesa ka bana ni bana pesa bana ngape conseil. Donc on peut bazo yo comme ça que verrek be gaat het goed, ben je op gemak, goed begonnen, ben je meteen door wat je taken waren daar? Ik denk, als je ergens begint, dat je sowieso een beetje moet leren en het is voor iedereen een beetje zoeken. Maar voor de rest is het wel, het is wat ik wilde doen, dus dat is het belangrijkste denk ik en dat is ook het voornaamste. En ik doe het ook graag. Ja. Het is hard werken. Ja. Maar dat hoort erbij. Ja. Dus ja. Donc na tous les jours Rachel pone de comme de kosala ce qui musala mazo sala aza heureuse eza bien et bandela ezaki ndenge nini yanga pe bon mutino so akem abandi musala sika ezaka toujours quand dans nous moi passe moi koyeba boye faut kanga makambo yo faut sala mais tellement eza eloko ya lingi ya sala na mutema moko yango moni kezaki facile pour na ko comprendre job de nini fala sala donc comprendre que moko et puis c'est des collègues de Ratok na ba collègue pending ça va donc ba yo kala mbala moko comment on a gagné boyane ko tout ta ba prendre donc faut linguer kat faut linguer donc vraiment en hoe ga je werk? Heb je rijbewijs of hoe? Ja, dat vond ik wel belangrijk als journalist. Ja, toch wel. Rijbewijs want je moet overal leren. Je moet overal je moet beschikbaar zijn, je moet paraat staan, je moet flexibel ook kunnen zijn. Heel flexibel. Je moet je kunnen verplaatsen en ook heel veel in shiften werken. Dus dat betekent dat je soms in de ochtend daar moet gaan staan, want ja, nieuws... Ja, het is overal 24 jaar. Net als een dokter, hè, dus 24 moet je verlaten zijn. Het is dat. Dus ik vond dat wel belangrijk om mijn rijbewijs te halen en ik heb die ook gehaald. Dus, wat dat kijk eens aan. Hoe trots kan een ouder zijn. Hè? Ja, donc Rachel a un permis na ye, parce que ndenge mo lobi, pour tous les soirs ana akenda msande nini, bon azala permis et qu'il copé ou ezek na base. Hein, pour nous ça il faut la permis pour la information il y a una minute news seconde news et comment on dit dans le temps pour on peut pas donc à interview il faut qu'il faut c'est comme ça pour il faut que ça news donc la permis na ye akenda msana cheche na ya na mtu kana ipe bien pe donc itala kama msana zo futa bon ce qu'on bana boito lingate na ba ndiro pour chaque fois donc boye penzane to lingi ba jeune na biso bon l'exemple il y a Rachel na bino de konabino. Donc, aye a apona ko motiver penza, to motiver vraiment masse motiver groupe, il y a ba jeune, ba jeunesse o bazo ko tant que bani passa apero ya musala sala mais ba ibite ni basala. Donc ce qu'on a grâce à une interview na iso bolandie, donc bozasko idée. Aza pour tant que mère supérieure, c'est on a cette interview. Dans ce moment ba question extra, vous avez toujours vers comme inbox comme ça et à répondre bino.
répondre à Bilo, Nini Bosa, la beaucoup parce que ça peut faciliter, hein, surtout si on a Flandre, tu es bien Zalaka, tu es à moi, mais ce botuni a ébi et puis cause Kobanga Penza, because à moi, Nanza, tant que ça m'a comme nous Nzambe Liboso, Nza chef na le Bakantuga, porte tout est conformé là. Et si c'est impossible pour ne pas Nzambe, en tout cas, il y a toujours possible. On dit qu'il y a pas que Liboso. Donc, les jeunes, en tout cas, tout un exemple, il y a Rachel. Rachel, il y a préservé, il y a le werk, il y a met de wagen, il y a werk. Sfeer is goed op werk. Ja. En na jouw werk is alleen maar werken. Of wat is, heb je hobby's? Heb je... Nee, natuurlijk ben ik niet alleen maar werken. Ik ben geen workaholic, gelukkig. Gelukkig, ja. Ja. Dat is niet goed, dat is echt niet goed. Nee, dat is niet gezond. Dat is echt niet gezond. Zeker niet, nee. Dus het is wel belangrijk om een leven te hebben daarnaast, om... zoals jij ook doet, te gaan feesten, te genieten. Enjoy your life. Enjoy your life, voilà. Ja, dus ja. nee, dat is wel belangrijk. En iedereen doet dat op een andere manier. Ja. Voor de ene is dat feesten, anderen gaan op reis bijvoorbeeld. Of ik ga bijvoorbeeld heel graag op restaurant. J'adore ça. Heel belangrijk voor mij, restaurant. Français bimi, hè? Restaurant, ouais. Voilà. Maar ik doe ook heel graag wandelen of zo. Ik ga heel graag wandelen, fietsen. Maar nu met corona kun je niet meer op reis. Maar anders daarvoor ging ik ook graag op vakantie. Want ja, dan kun je je hoofd tenminste leegmaken. Ja. En volledig terug zijn aan de slag kunnen. Dus ja, dat is wel belangrijk. En ook shoppen natuurlijk. Shoppen. Dat mag niet ontbreken. Hè? Dat mag niet ontbreken. Shoppen. Rachel, à part non Moussala, oui. Aux na vie privée, les bandes, des mois hobby, donc Rachel et Garmin, donc restaurant. À part non Moussala, il y a un restaurant Kotambola, pour na physique, moi santé, et ça rappelle bien. Donc Rachel Lingami ko shoppen shopaholic shopaholic donc ko shop donc ko somba donc biso basi ko somba pas trop hein. Je fais attention parfois il faut se faire plaisir. Ah oui attends livre Lingami so afandi talaka congolais pas fanda tang livre n'évite bon pas ami te meilleur alors peut-être na ebe azuma livre là tagi surtout musala saka ki journalisme wana il faut autant ka mingi donc dit ba livre wana et puis wat nog meer ja dus fietsen vind ik ook heel tof om te doen maar ja dat is meer dan als het goed weer is in de zomer bijvoorbeeld en daarnaast ben ik ook heel geïnteresseerd in geschiedenis. Ja, ik vind geschiedenis heel mooi en tof. Yoka makambo ebi mau alingana na ye ba kokumba velo na ye velo et puis alingana mo be moi bimi na ye moi fête na tango ko na kina onte moi fête na ye moi nini se ba inviter azita à répondre ango et puis alingaka histoire na masolo histoire à Kalawana yango na ça intéressé dango donc on les a c'est quoi à part Moussa ba hobby na ye doko ya saka so azita on a Rachel eza wana ba livre et na mo ko fana na livre autant. En tout cas, merci. Jeune fille, donc, Alingranaye, Kokumba vélo, Alingranaye, Kosala moi, comme bon sanzoto, qui ça va shopping naye. Donc, Eva Tumbanaka Chanverse, Yoka jeune fille, monsieur, beaucoup naïf, qu'on a ma jeune fille, baza presque bamboula moko, son natal naïf qui va bamboula moko. Donc, décoller à Alingranaye, Kokumba vélo, Kotambula, Linga histoire. Donc, en tout cas, ik blijf herhalen, proficiat. Echt waar, dat blijft telkens herhalen. Ik ben echt trots. Echt trots. Ik weet van, mijn kinderen gaan ook veel van jou leren. Dus dat is echt... en ja, je werkt hè. Je werkt. En wat is het verschil tussen school en werken? Ik weet dat mensen gaan denken van, ja, wat is het verschil? Maar... Je wordt vroeg wakker om naar school te gaan en je bent toch vroeg wakker om naar je werk te gaan. Wat is het verschil? Wat vind je? Het grootste verschil dat is, nu werk ik tenminste voor geld. Aha! Dus het is niet meer... Vroeger was het echt opstaan, zweten, veel werken en je had niks op je. Dat is waar. Nu heb je tenminste een loon. En dan voor de rest zou ik zeggen, ja... Eigenlijk is het bijna hetzelfde, alleen zit je nu meer in een volwassen wereld. Ja. Nu heb je misschien net iets meer verantwoordelijkheid, het is ook iets serieuzer. Het is niet dat school niet serieus is, maar ik bedoel,
ja, op werk kun je echt ontslagen worden. Ja, het is geen grap, hè? Daar, Het is geen grap, het is Dus, niet te lachen. nee. Dus je moet wel volwassen zijn, je moet professioneel zijn, denk ik ook. Ja. Net iets professioneler dan op school, waar je eens kunt lachen met vrienden of in een filmpje. Of je leraar een beetje voor de gek houden. Ja. Inderdaad. Dus voilà, en ik vind ook, je bent toch iets meer moe, precies, als je gaat werken, vind ik. En natuurlijk, Ja, want veel energie. Concentratie, hè? Voilà. Ja, ik weet, want je moet meer laten zien aan je baas, want je hebt die betaald, je dus je moet een goede werk leveren. Dat maakt je moe, hè, omdat van al die energie. Donc, quand tu n'as pas so long. Donc, Rachel Natuni, ce qui est différent, c'est ça, na classe, na comme kosala. Bon, dans ce moment, il y a une différence des alliés à l'objet. Donc, on a dit que si on a un cartongo, il y a un salaire à Ezali. Par contre, si on a des classes, donc il y a une différence exacte. Donc, on a ils ont foutu un bongo, ils ont foutu ma facture, ils ont foutu ma caméra, donc ils ont sous la classe, pèse à bien, mais on a que la classe pour tagma, à quel point ça n'est pas maïl, donc différence c'est ça, et donc énergie, et ça on pèse dans Moussala, parce que Moussala faut la chef qui est Moussala et qui est malade, pour son bébé si Moussala compagnie qui fait, donc on pèse énergie, on pèse rien, moi, pèse vraiment mon tout passe dans le ça là quoi, quand on a été avec, on a pèse exemple donc pour naïe bon Moussa les a mieux qui classe oui quand même oui parce que il y a un peu de temps d'avoir bien sûr il y a on te renverrait donc différence c'est ça wana et Rachel nous étions tout comme ça in een ideale scenario sta ik ooit voor de camera op nationale televisie, dat is echt mijn droom. Maar natuurlijk, je moet kansen krijgen we eigenlijk ook wel, maar je moet je ook grijpen. En het is ook mondjesmaat, dus je moet niet alles meteen willen. Opbouwen en stapgewijs. Stapgewijs, dat is waar. Tree per tree. Exactement. Dus voilà, maar ik zou echt wel graag nieuwsanker of zo willen worden. Ik zie jou wel daarin, Of presentatrice. Begint als ik, hè? Ja, voilà. Eigen channel en dan... Nee, dus daarnaast wil ik ook graag natuurlijk trouwen. En kindjes, veel kindjes. Veel kindjes. En een huis kopen of een huis bouwen. En al die dingen die deel uitmaken van het leven. En je moet profiteren om de kans te krijgen. Als je de kans krijgt, zoals je net hebt gezegd, als je de kans krijgt, moet je ook kunnen grijpen. Dus wat je nu allemaal zegt, natuurlijk Rachel, avenir na je, ce avenir is dan dingen niet. Nee, na kata busa na je attaque journaliste, international, national p international. Donc ce qui information PSMI na mboka Japon ou Chine ou Amérique. Donc YPA kende kuna comme ça zo interview wana donc ako bina munene quoi. Musa na yeke liboso. Et dans l'avenir, ce qui est Nzambalingi, Arolinga Pepe Azape, femme de quelqu'un, maman Pea Yabana, Azaba Abota, donc Azape Nandakunae. Donc, avenir à ce moment, donc, il y a Azoko Kanislango, Isla Ndingwana. Rachel, hoe je nog thuis? Ja, ik woon nog thuis. Ik denk dat dat goed is, maar dat is belangrijk om. Weet je, ik ben pas begonnen met werken, dus dan vind ik het een beetje te gek om nu al mijn geld te steken in een huis of in een appartement. Ah ja, dat heb je gezegd, hè? Voor na Bossani, Rachel tanga lobaki na avenir na ye, alingi pe asomba ndaku na ye, ou atonga pe ndaku na ye. Tout est possible à celui qui croit. Donc, tellement azala musala na ye, asaka na ye, donc, eza ye possible à asomba ndaku na ye, akotonga, ubi atongisi ndaku na ye. Dus et puis enfin dan zijn dan aan dag onder lobby, Voilà, dus dat is belangrijk denk ik om voor mezelf ook om geld aan de kant te zetten, want ik denk te sparen.
Want je kunt zeggen van oké, ik ga nu iets kopen, maar dan gaat het snel op, denk ik. Want ja, je gaat tegenwoordig, tegenwoordig, en je moet ook rekenen, je moet een huur afbetalen per maand. Elektriciteit, Voilà, water. Voilà, je moet zelf ook kunnen eten. Dus profiteer van je ouders, ja, hè? het is dat. Dan ben je echt op je eentje en dan wordt het heel moeilijk om opzij te zetten. Dus, lang genoeg thuis. Ja. Ik denk dat dat echt... Maar je woont thuis, hè? Ja. En je zegt net, het is duur om die dingen wat te betalen. Ja. Dus doe je geef ook een bijdrage aan je ouders? Tuurlijk. Okay. Dat hoor ik. Belangrijk. Daar horen veel ouders graag. Ja, dat is belangrijk. En ook, ik bedoel, je hebt een bepaalde loon, je weet ook de loon ongeveer hier in België. Ja. Dus mijn ouders vragen niet meer dan de helft of de helft. Ze vragen zelfs niet de helft. Ja, gewoon van wat je kan missen. Ja. En op zich, het zijn uw ouders. Uiteindelijk ben je ook wel wat je bent dankzij hun. Dus ik zeg niet dat ik hun iets moet of zo, maar ik denk wel dat het belangrijk is om hun te kunnen helpen waar je dat kunt. Donc, Rachel a fait dans un an par là-bas. On tire l'eau, hein. Azara ndara baboti. Na âge 24. Azara ndara baboti, a fait la par bango. Et na tuni, bon, le bébé zappé bien. On a tellement azara projet na un jour à son mandat kunae. Ou à ton sa mandat kunae. Donc, zappé kunae, azomo bon mike nae à côté. À part ça, pe on a pe. Na tuni ceux qui n'ont pas de parents. Ceux qui a contribué à payer quand même dans le loyer bien nini. Ah oui, bien sûr, à contribuer à bana bodete olinga ndeto tshela mabondeli alors il pas contribuer à na ye moi quelque chose ba para ba senga ite ko bana pe sombo comme fanda non na makati na ye moko aza reconnaissant nde ba para ba salier donc yango moni à contribuer moi mukie na loyer bien nini na yebite mais à contribuer quand même na ndako. Ik denk dat wij tot op de laatste zijn gekomen. Allee, wat ik je wil vragen. Heb je advies voor ons, voor iedereen, voor jongeren? Ja, dus ik kan zeker spreken voor de jongeren. Aangezien ik zelf nog jong ben. Ik denk dat het belangrijk is als christen sowieso om God als eerste te zetten, ook in de studies. Want ik denk dat we soms denken van ja, maar wat heeft God in studies wat dat met elkaar te maken? Terwijl dat je, als je studeert, soms hangt het van een puntje af, hè? Bij leerkrachten of docenten, een 1 of 10. En weet je, als je vraagt om God's favor, weet je, genade, dat kan een verschil maken in je punten, in je uitslag. Maar ook om een stageplek bijvoorbeeld te vinden. God is groot, hij heeft ook de laatste woord. Het laatste woord, dus voor mij is het belangrijk om hem op nummer 1 te zetten. Ambitieus zijn. Ik denk dat dat ook belangrijk is. Als je ergens wil geraken, dan moet je ambitie hebben, anders wordt het moeilijk, denk ik. En gemotiveerd zijn en vooral doorzetten. Niet opgeven. Het is niet omdat een parcours, het leven is sowieso met valkuilen, met vallen en opstaan. Dus het is niet omdat je gefaald bent in je eerste jaar of je hebt een verkeerde studiekeuze gemaakt het eerste jaar dat je moet opgeven. Nee, je vindt sowieso wel iets dat voor u is weggelegd, want iedereen heeft een potentieel. Ja, dus als ik het jouw advies aan jongeren dat ze motivatie moeten hebben, dat ze moeten gaan voor wat ze willen, als ik het goed begrijp. God als eerste te zetten, niet alles wat je doet, met zijn genade, dan komen ze verder. Bon, natuurlijk, Rachel, tolini ni as ay ako kopesa bandekole ba jeune ou bien na ba parents mais bon abandi na ba jeune donc il faut bochela nzambe liboso wale za maloba Rachel nazo traduire kaka docha nzambe liboso docha nzambe liboso faut kozala na courage motivation ya kosala likambo oyo olingi et puis kozala na projet objectif projet. Donc, En ik denk ook dat het belangrijk is om niet, vooral als je jong bent, om niet te doen wat alle andere jongeren doen. Dus het is, soms heb je peer pressure, dus groepsdruk, omdat bepaalde jongeren bepaalde dingen gaan doen. Denk je van, misschien kan ik. Nee, je moet weten dat dat uw leven is. Daar van af. Dus dat is ook wel belangrijk. Oké, ik ga even vertalen. En plus, par le biais, donc, on sali kamno ye yo moko. Kola te pressure ba groupe, tant souvent ma camarade bilo, ça la kabo nga koma na ye muto kumba avion, yo kumba avion. Ça exemple pesi. Donc sali kam o ezala ne peut ça vie na yo.
lobi lobi ntango mosusu osali choix mabe baninga basali ya bango basalaki bamonaki eza mpona bango bien yo so osali siko mpona bango basalaki après dans l'avenir comme mpo nalandaki bango yango Rachel kete ntango osala likambo osalango na yo moko ezala malamu mpona yo moko mpona avenir na yo. Donc Rachel expliqué biso apesi toli ndenge apesi toli ntango osali choix na yo kolinga te ozala intimidé par bacamarade ou groupe moko boye il faut osala choix ya yo moko po eza mpona avenir na yo moko lobi ntango osalaki choix na malamu omoni ke ndeti asalaki choix na ya bien bon ye mpe azalaki alors ke mpe classe atangi mpe lobi alors ke classe azalaki mpe ye moko te ayeki mpe na bacamarade ayeki mpe na entourage peut-être dans entourage wana ye mo amoni ka entourage wana amoni eza mpe te esali nini alandi pa na ye alandi choix na ye alinga asala donc atie ntango so bacamarade atie bango mpanzi mpo asala oyo eza bien mpona avenir na ye. Donc bacamarade mosusu bakoki kointimide moninga mpona abebisa avenir na ye abebisa makambo na ye mpo amonika moninga asali boyeka mpona asa boye te. Donc bozala concentré wana eza toli Rachel apesi bozala concentré na eloko na yo moko olingi kolinga tozala intimidé par bacamarade par groupe par o nani azali donc yo otala vie na yo otala ndenge yo olingi avenir nezala. Daarnaast denk ik ook dat het is belangrijk om niet gehaast te zijn in het leven. Dus het is niet omdat je 19, 20, 21 bent dat je een verloofde moet hebben of dat je moet trouwen of beginnen kinderen. Nee, alles op zijn tijd. Vooral, nu spreek ik meer aan jonge meisjes, omdat ik zelf een meisje ben. Denk ik dat het belangrijk is om... Jongvrouw, je bent jongvrouw. Ja, een jonge vrouw. Nee, dat is waar. Dat is een jonge vrouw. Het is belangrijk om zelf iets op te bouwen, dus om te studeren, vooral. Heb je eigen diploma, dat zei mijn moeder ook altijd tegen mij. Heb je eigen diploma. Als je kunt gaan werken, ga werken. Wees niet zo heel depressief of hopeloos omdat je wilt trouwen, omdat je kinderen wilt, niet alles op zijn tijd. Bouw dat rustig op en dan zal de juiste man je pad wel kruisen, denk ik. Maar dat is de wijze woorden. Donc Rachel a pesi sous Tolina Yekarani en tant que jeune femme, il y a une jeune fille habitée. Vous avez une jeune femme. Donc en tant que jeune femme, en tout cas, vous allez apprécier na vie. Quand il y a un âge na 24 il y a un bala, na so fiancé na bota, te vous avez na concentré na venir na bino, ba école na bino. Donc après wana mobala koya na ye, copain koya na ye, fiancé koya na ye, après ça li foyer na yo. Donc toli na personne vous allez bino précéder, vous allez précéder donc c'est ça hein, parce que so donc ba jeune tant de vraiment pesa bino toli a pété hein. Ouais, ça maintenant yoga. Ja, over jongeren. Allee. En advies over de ouders. Allee, over de ouders van de... Ja, ik denk dat het belangrijk is als ouders, vooral voor onze community, laat ik maar zeggen, om de jongeren of jullie kinderen te volgen. Want heel veel Afrikaanse ouders met jonge kinderen, ze zijn een beetje... Afstandelijk, hè? Ja, of de kinderen zijn aan hun lot overgelaten. Dus dat vind ik altijd zo jammer. Ik denk dat ook al zijn de ouders niet hier geboren of hebben die niet hier geëvolueerd. Het maakt niet uit. Ik denk dat als je hier bent en je hebt je kinderen, het is belangrijk om hun bij te staan. Ja. Om te weten, op zijn minst, mijn kind studeert dit of ze studeert dat, want heel veel ouders weten dat ook niet. Ik denk dat het ook belangrijk is om hun te motiveren, te luisteren, te communiceren. Ja. Misschien een beetje te veel advies. Ja, maar nee, alle advies is altijd is nodig. Hè? En ik denk, dat helpt ons. Ik heb het zelf ook gezien. Soms, je wilt niet altijd naar de lessen gaan, of soms ben je het ook beu, of soms is er een student of een docent of een vak dat je moe maakt, je irriteert. En als je dan je ouders hebt die achter je staan en die zeggen van dat is voor je leven, dat is voor jezelf, dat is belangrijk, je kunt dit, ga ervoor, dan moet je er ook voor gaan. Maar als ik dat niet had gehad, dan weet ik niet of ik zo gemotiveerd zou geweest zijn, snap je? Dus het is belangrijk voor mij, alleszins om die steun van de ouders te hebben achter jou. Ja. Het is belangrijk om te voelen dat mijn ouders, ik ben hier niet alleen, mijn ouders staan er ook voor mij, achter mij en ze geloven in mij, misschien nog het allerbelangrijkste. Ja. Rachel apesi toli, apesi sous toli, na bapara pour que ta jeune déjà a clôturé, na bapara nyonso, surtout na communauté na biso, na communauté na biso africaine, tous na suivi ya bana na biso.
toi na suivi na bango to landelaka bango tant bakendaka ba école bakendaka classe tant bazongi na ndako kolinga koyeba na classe basalaki nini classe ekende bien donc olandaka mpo oya na bato mosusu ndenge alobi bana mosusu mwana ata so na école kuna ou bien professeur na ye ou bien collègue na classe azokotungisa ye bien cours moko ezotungisa ye donc ntango aye na ndako mwana akomi dépressif donc mais yo parent loko olanda ye te koyeba teke mwana oyo aza quelque part eloko moko ezodérange ye soma donc badevoir na bango fo bolandelaka yango boyeba apwani mwana wana lelo aza malili yo mwana ntango ah oui awuti classe alembi mais tandis que l'école kuna baotodérange ntango so pa ya professeur pa ya cours elekaki bien te moninga na ye ntango so baswai na ye yango rachel mpena apesi batoli mpe pa baparent mpo wana bamwana moke abetaka mbunda bakolo mpe ye babinaka donc mwana azobeta biso baparent toliki ye tolandelaka bana na biso tozala suivi na bango toyebaka nini ezopesa bana biso esengo na école nini mpe ezopesa bango esengo te na école na misala oyo bazosala donc ik neem aan dat je blij bent met je ouders, dat ze jou hebben gesteund. Ja, zeker. En tussen aanhalingstekens, dat hoeft niet op een agressieve manier. Oui. Voilà, surtout, echt waar. Heel, Ja, heel goed. Ja. Donc, Rachel a dit, pour te dire, africaine, tu as moi, assez devant, me dit que tout la moine. Mbata taya, au lieu tout na point de comprendre, il est point de comprendre, au cas que, oza maël était bali ko finga moine, pour mingi tonango, Rachel qui était, to pesa, to la na agressivité, na agressivité avec bana biso, to ça va prendre la douceur nyonso. Ah voilà, merci hein. Als laatste wil ik graag mijn ouders bedanken, mijn moeder en mijn vader, omdat ik sowieso besef ik dat ik de jonge dame die ik vandaag ben ik dankzij hun. Mijn ouders hebben mij gesteund en dat meen ik ook echt oprecht. Ze hebben mij gesteund, het was niet gemakkelijk. Ik ben soms naar huis gegaan wenend, dat ik het wilde opgeven of ik zag het niet meer zitten. Maar mijn ouders stonden altijd paraat voor mij te steunen, ze geloofden in mij. Dus ik ben de jonge vrouw die ik nu ben dankzij hen. En ik ben ervan overtuigd dat er nog veel mooie dingen op mijn pad komen. Zeker, denk het ook. En dan, ik hoop echt oprecht dat ik op een dag toch op de een of andere manier iets kan teruggeven. Dat ik mijn ouders super gelukkig kan maken. Ik weet dat ze nu al blij zijn. Maar dat je toch iets kan overhandigen van dankjewel. Want uiteindelijk, dit zijn woorden, maar ik zal het ook nog in daden doen. Oké, amai. Hey, très émotionnel, c'est donc Rachel a levé pour clôturer, avant clôturer, à remercier ma parents naie, papa na maman, merci beaucoup. Na nyoso bosali po naie. Na kobana bomwana ndenge akomi jeune fille boye soki akomi boye grâce ya mama na papa donc ezalaki facile mpe te ezalaki na mikolo mosusu soki akoti classe ntango aye mpe azolela makambo moi ndikuna na libanda baparent ne bazwi mwana bango bayambi ye na bomoko bapesi ye tendresse wana yango moni ke abi en tout cas aza vraiment reconnaissante donc et puis aza koespérer un jour apesa bango mosusu cadeau mosusu à part nos diplômes, ayebi ki bazana mona besoin basengi yango te mais ye moko na ye parce que na reconnaissance de ngazana alingi apesa bango susu donc remerciement merci moko bon pas même na malobaka te mais eza pe na action eza pe na action yango na donc papa maman merci beaucoup merci de la part ya Rachel Nabino moi Nabino aza pena vraiment reconnaissante envers Bino alingra Bino mingi. En natuurlijk wil ik ook merci per jou bedanken. Ik voel me gevleid. Ja, ik voel me zeker gevleid omdat je de eerste bent die een interview doet. Ja, in het Nederlands. Oh mijn god. Felicitations. Dankjewel, merci. Wauw, merci. Nee, ik ben heel blij. Eerlijk, ik moest eerlijk zeggen, ik voelde me vereerd toen je aan mij vroeg, want er zijn veel jongeren in onze stad. Dus dat is wel een mooi compliment. Heel mooie woorden van u en van uw man. Dus ga zo door met je YouTube-channel, zou ik zeggen. Dankjewel. En ik wens u ook het allerbeste toe als presentatrice. Nee, het is de eerste keer, maar kijk. Ja. Maar ja, je doet het goed, hè? Ja, laat het weten in de comments of dat ze het goed heeft gedaan of niet. Ja, zeker. Dat zal ik heel goed. Rachel a remercié Mère Supérieure
ndenge na invitaki ye tosala interview moto aliboso tosali interview na néerlandais donc bon soki nga mpe na invitaki ye parce que namoni ye nayebi ke aza na capacité ebele epa na ye donc aza mwana moko poli toyokani na mabe te eloko te yango moni ke nazwi exemple ya bajeune nyonso to yango nabiki aya kobeta lisolo na ye mpona nde tobeka chaîne eza mpona to édike eza mime éducatif to édike mpenza bato ebele dans temps mosusu moto alingaki ayeba te yango namoni na invitaki ayepa sepeli nde na invité aza flatte nga mpe aza flatte surtout na maloba na ye na mayele na ye na nyonso na ye en tout cas moi betanke yao bantia ekolokisa fane tantin ne communiste na mpe dans documents di der se episode van de waarom moet ik dan maar het is doet het ook voor een goede doel om mensen te helpen om anderen te helpen dus ik ben ook heel blij donc bana boye kozala bandeko ya boye basere ya boye eza bien mpona communauté tokomi na biso pena na suka émission na biso nga mpe na remercier Rachel ndenge aye ndenge azalaki premier invité aka na otoloba azalaki premier invité na nga tosoli na néerlandais ye aza nde mwana botami awa lingala elobaka yango ayokaka mais pas vraiment ndenge ezali yango moi tosali boye nga na otraduire aza vraiment mwana moko ya koafélicité nga azofélicité chaque fois komoneka aza donc aza nde apeka aza poli mwana moko respect aza alingi baklasse na ye mosala na ye baparent na ye donc mpo na nga azalaki ma exemplaire monene donc yango wana memebino ye bamama bapapa Tina Luswama la créatrice du moment nele bino Rachel oyo aza mpe mwana bino Eva Tumba n'Anvers donc jeune fille baza presque mbula mwana mpe kuna ayi kopesa mpe bandeko na ye toli Teresa Darling na Zotechem Teresa Darling Julia mère de mère les longues interviews na nga ezalaki na néerlandais car ayobi tobeta yango wana Julia donc lelo ezalaki interview wana babi bongo na kati ya Switzerland papa Jean Wayi kwa motema ya mado mwasi ya pembe akotisa ngungi te donc nga leli nasala interview na ngai ya liboso na Suisse kuna na Genève basalamu na bino donc bon donc mpe leki mingi nde eza boye tosisi émission na biso baparent en tout cas ndenge tolandi mwana na biso apesi toli ya bien apesi vie na ye parcours na ye alandi mwana na ye ntina akoli baklasse na ye asali baparent toza na habitude ya kolandelaka bana na biso toza na habitude ya kosoutenir bana na biso ntango bakende baklasse obie bake bajob na bango fo kosoutenir bango mpo ntango bemi libanda kuna toyeba te nini bakesala baya nini bakutamelaka na bango ntango mwana aye na ndako auti classe lingo oyebaki classe elekaki bien badevoir na ye soki mpe mwana aza kotungisama na devoir na eloko moko boye na école bien na professeur bayokana te ubie na collègue moko ya classe bayokana te atoko baparent toza na suivi ya bana tolinga toyeba nini ezoleka soki mpe moni mwana rapport na ye ezalaki bien te kobeta mwana te kogangela ye te lingo oyeba pourquoi mwana na yo azwi rapport mabe ntango mpe na ndako kuna na ndako kimia mpe eza te yango moni mwana école mpe azokoka kopreste bien te akoka kotanga bien te ozomona donc suivi ya biso baparent surtout bacommunauté africaine toza na défaut wana ke tolandela bana na biso te même relais de parents okomona papa akei ye moko mama atikali ou mama akei papa atikali non mwana mindele mingi soki bakei soki mama ye te papa ete seki papa asalaki ntango mosusu toka pourquoi beni mais biso na ntango mosusu papa koto basala na poka te obi asali na ye te mais bakendaka te oyo bakoloba kuna ebitaka elekaki bien te tolinga mpe tokola mpe tokoli na poto yango awa tofandi mpe mingi na bapoto ata mosusu tobotami ate mais quand même toza quand même na mentalité ya Europe tolinga tolanda nde balobaka soki okende na mboka batambola na gauche mpe landa lokolo na gauche donc tolanda mpe ndenge mindele basaka na bana na bango mwa samedi boye obeti mwana mwa foot okende na bana mwa balete donc nyonso na cadre ya éducation na cadre ya kopesa mwasi mwana na yo mwana no tendresse pourtant pas que l'école puis week-end tosaki boye na papa tosaki boye na mama tokende ntango mosusu na maki tobe tokende ntango mosusu boye ezomotive bana bazala mpe à l'aise et puis na choix ya bana ya baekole tolinga toyokaka oyo mpe nini mwana ntango biki nga na papa mama na ye nasala nakoma na nga mécanicien tika mwana asalaki mécanicien na ye oyo nena asala na biro nakoma soki police
tika mwana choix na ye bon so moni keza choix pena mabe bokoki kofanda bosoli papa bwana olingo sabe na lina libo olioki pe idea mwana yo eyate kaka yo pesaka mwana te nga na moni yo foko mabega te oui ekoza ke para pesi nde Rachel abeti so papa bi pa moni mwana alingane koloba so moni ayo un jour kozala journaliste moni ya moni ezaki prophétie papa bimisaki pe sala mpende mwana mais ayete ke ayijije ke te yo foko makabo te alobi kaka et puis mwana pe moni ke asandi pe en tout cas ezana kati na e yango pe Rachel asala ki yango donc to lingaka to zala vraiment ko sur le dialogue entre parents na mwana pe là ezala vraiment très très capital ezala peut-être nécessaire pour na mwana mutu neza lire ezala vide tant que les classes na tongo mapa na ye surtout bana bazana na ba maternelle bazana na donc c'est les mama pa na ye na tongo tant que na ba biscuit na ye akeya te ka tongo oh yo sali mapa na ye te yo ko zo lo ke ka musala te ba mama donc côté na peut-être le to bongisa to yoka to solo na ba na biso ba jeune fille boyoki ndeko na bino 24 ans aboti na yete ena poussatité apesi mama na bona pa mutu pasité o copain boyoni nini mais azape jeune fille ape ko baté mais atana nous liboso ba classe na ye po yango des avenir na ye po le ko balet ka tango ko wela ko bota ba pousser ton après comme na bana bana bi ba lebisa to on a que sa formation buzoba wa présenter buzoba le bande ba o ba to banini wuti na Afrique wena kimokolo ali kuna tanfu batanga ki pe mettons ya diplôme ya bandimi on c'est normal tant muta commence à nettoyage et était pas ça ma réalité pour ils ont des situations à faire pour tem nango ou bien tamul ana possibilité na ça formation on est autorisé que à ça bout dia à cause la formation mais yo moi no botami awa au collège dans son âge de 2 ans 4 ans 5 ans au que ça la formation temps na libala et ça mon propriété tozo pesa bino ka kotoli tozo condamner binoté pour toi tant pe moi na zokola tant ba to bana ba par exemple boso na bana mwana yeba ki papa na ngali ngabina sala sabia ou bien maman yango ni bakela zama mais tant maman peso to lipe linga pe kuyoka to boye na so moni makaba pousser tant ko kile ka pousser pour ngape na ba jeune fille na so la jeune fille na ba jeune garçon na so pe na bango pe donc to ko ya wote mama ngana mone boye boye so ki mwana lingi boye mama pesa nga sa yo so na ngoto batena peso sima po yango ni tant so ba so bakela pe libanda mona ye le pousser pour nini ka point ça yo 5 ko betan so mo iPhone na to boye iPhone na cher mais c'est maman na demo na porter attention après 3 mois après iPhone moi na ko na ye mais so ka yebi ba iPhone mais yo mo ko tala ka barata ba bila maki to ko tala ba bijou ko to ntsana nzoto pona kabela 500 euros ko bibisa mais pona téléphone mwana jeune finir ça nini abane mo ka mo ko shira pesa bien jeune garçon nini ake ko ta ba groupe ake luka diamba ando sabu allez ta mwana ayi na ndoko kicho pento na se o mwana za impolite yo mto comme c'est mwana ndengwana d'aba parents to linga beneto ça la suivi ya bana biso minga ko lobezaki te moi ndam to yena ngoto lo ba mère supérieure lo ba yangwana en tout cas merci les balandinios tout tina nous sommes merci na yo na ba soutien na yo na téléphone na ndongo benga ngana ko konsola ngana ko pe o motiva ngai na chaîne na continuer nango et va tumba pe merci na appel na yo na ba ndongo solanda papa pe donc ça ba conseil papa Jawayi ko na kati ya Switzerland na mama Mado merci Nabino na ba soutien Nabino batu nyonso en tout cas Teresa mère des mères maman responsable na kati ya zote mère Jules Motema avec Clément donc merci Nabino na ba soutien to kutali balasima ngai umelite lelo azeli lobite yo tala ndenga lingezala lelo